Nou, als het gaat over de ouderen, maar dat weten jullie nog veel beter dan ik. Dan is er echt wel nog heel veel te doen. Er zijn toch wel heel veel oude mensen waarvoor het heel moeilijk is om overdag ergens naartoe te gaan, om de verzorging te krijgen. En als ik zeg ergens naartoe te gaan, alles begint bij wat dan heet mobiliteit. Als kinderen niet met openbaar vervoer naar school kunnen, als ouderen niet met openbaar vervoer naar de dagbesteding kunnen, dan gebeurt er helemaal niks. Dus er moet echt iets gebeuren met het openbaar vervoer. Het is heel raar om wel bushokjes te zien, maar geen bussen te hebben. Dat is eigenlijk wel, dat is een beetje een voorbeeld van hoe gek het nu is. Terwijl ik hoor dat er geld beschikbaar is om het wel te gaan starten. Om in ieder geval een start te maken. Dus ik denk dat er eigenlijk 3 dingen nou uiteindelijk uitspringen. Dat is wat in dit verhaal staat. Wat moet er gebeuren? 1, dat minimum moet echt omhoog. En mensen moeten het in hun portemonnee merken dat er een minimumloon is. Dat het sociaal minimum omhoog is gegaan. En dat ze ook echt meer te besteden krijgen. Ze moeten ook ruimte krijgen in hun portemonnee, doordat huren betaalbaar worden. Er moet echt iets aan gebeuren. En dan heb je de kwestie van bereikbaarheid van school, zorg, ziekenhuis. Dat moet voor mensen die zelf geen auto hebben, en dat zijn er toch nog best wel veel hoor, hier op Bonaire ook. Weet je, die moeten met het openbaar vervoer daar kunnen komen. En niet, ik hoor verhalen dat de laatste bus om 2:30 overdag rijdt en de scholen gaan om 3:30 uit. Dan kom je dus nooit meer in Rincon. Dus dan moet je wachten totdat je vader of je moeder klaar is met werken. En dan pas kan je mee. Nou, dan ben je dus de hele middag hier. En wat we merkten, dat heeft te maken met het inkomen, dat toch nog steeds wel heel veel mensen niet genoeg hebben aan 1 baan. 1 job is niet genoeg om alle lasten te kunnen betalen. Nou, dat staat hierin. Maar dan in 5 pagina's. Want we dachten, weer zo'n heel dik rapport is eigenlijk niet eens nodig. We kunnen het in 5 pagina's opschrijven. Dat hebben we ook gedaan. Met echt de boodschap, de oproep aan iedereen, aan het OLB, maar vooral ook aan de mensen in Den Haag die daar regeren en in de departementen werken. Maak nou eens haast. Het is verdorie echt de hoogste tijd. Ik zeg het nu nog even heel netjes, hè. Maar eigenlijk zeg ik, hoe kan dit? Dit duurt eigenlijk al veel te lang. Mensen hebben er recht op, hier op Bonaire, op Saba, op Statia. Dat er op een goede manier een structuur komt, een manier komt waarop je naar school kunt, waarop je gebruik kunt maken van ouderdagsvoorzieningen, een manier waarop je goed aan het werk kunt, waarop de zwaksten beschermd worden en mensen een fatsoenlijk bestaan hebben, ook met een fatsoenlijk inkomen. Nou, dat staat hierin. Margriet de Kalverboer, de kinderombudsman en ikzelf, wij beloven, en wij houden woord, hè, als we iets beloven moet je het ook doen, zei mijn vader altijd. Dus dat doe ik. Wij beloven dat dit onze aandacht heeft en houdt voor de komende jaren. Dus het is weliswaar een soort van reflectie op wat we hebben gedaan, maar we kijken vooral vooruit en we kijken mee naar wat moet er gebeuren. Ik denk dat in ieder geval 2 onderwerpen ik nou wel kan zeggen, waar je de ombudsman en ook de kinderombudsman de komende tijd zult zien. Dat is dus bij wonen, dat heb ik al gezegd, hè, dat is heel belangrijk. Bij die mobiliteit, hè, zorg ervoor dat mensen op tijd naar hun werk kunnen, naar school, enzovoort, wat ik net allemaal zei. En onderwijs. Je jonge mensen, maar ook volwassen onderwijs, moet echt veel meer kans krijgen. Want op die manier help je de lokale bevolking aan een goede opleiding en dus ook aan goed werk. En daar gaat het uiteindelijk om. Nou, dat maar even een soort van inleiding en samenvatting wat ik heb geschreven. En als je daar vragen over hebt of over iets anders, hè, wat je van ons wil weten, voel je vrij en ga je gang.